Deze week in Limbourgeois. Succes voor Sef Tisse met Viva Classic Live in Venlo. En sponsoren fietsen voor gehandicapte sporters in Chas Patat. Inmiddels 10 jaar Viva Classic Live in Venlo. En dat moet gevierd worden, daarom voor de eerste keer niet 1 weekend, maar 2 weekenden. Sef Tisse en zijn hele muziekprogramma. Ja, en dan 10 jaar, maar dan ook nog met z'n tweeën. Dat was de eerste keer toch niet, denk ik. Nee, dus we hebben eigenlijk altijd gezegd van ja, dat is een klassiek podium. En dat voelt ook aan de ene kant ook wel altijd vreemd. Want we zingen natuurlijk verschrikkelijk graag samen. We maken thuis zoveel muziek. We hebben ook vaker theaterprogramma's gemaakt. We willen het echt altijd heel klassiek houden. En nu vonden we toch met het jubileum, ja, why not? En het past. En het viel zo op een plek en ik ben ontzettend trots op haar. Dat, niet alleen als mijn prachtige vrouw, maar ook hoe ze daar gestaan is. En fantastisch. Beetje nerveus of helemaal niet? Ja, goede spanning. Moet er altijd zijn. Voor te presteren moet je dat hebben. Ja. Maar niet overdreven. Nee, zeker niet. Zeker niet, en ik kan alleen maar genieten hiervan. En ik vind het fantastisch dat ik hier met Sef de duet heb mogen zingen. En, was geweldig. En Antonello Miserere, echt fantastisch. Ik ben heel blij. Ja, dit is de eerste keer, 5 avonden, dat is reden. Ik was er ook best wel huiverig voor. We hebben toch die coronaperiode gehad. Ja. We hoeven daar niet over te zwijgen, dat is gewoon feitelijk. Je ziet ook dat theater en voorstellingen hebben het allemaal moeilijk met kaartverkoop. Dus daar was ik ook wel bang voor. En we deden er altijd 4. Dus ik denk, ja, waarom spelen we deze kaart nu? Maar we zijn gewoon 5 keer stijf uitverkocht. En dus er is ook wel honger om naar 6 avonden te gaan. Dus het is, het kan door. Het is gewoon super mooi. En het is ongelooflijk als ik nu zie wat er gebeurt en hoe het publiek reageert. Het is een droom. En die 3 tenoren waren ook geen kinderachtige jongens, zou ik maar zeggen. Ja, nee, dit is natuurlijk, Mayo, dit is in die zin echt wel uniek. Het zijn natuurlijk mensen met indrukwekkende carrières. Hè. Antonello Palombi, Hector Sandoval, Frank van Aak. Het zijn echt mensen die zingen regulier met New York, Scala Milaan, Wiener Staatsoper. Antonello komt net terug van de Arena Verona. Ja, dat je dus gewoon op persoonlijke titel, want het zijn vrienden geworden, goede collega's waar we veel producties mee doen. Dat je ze dan zo gek kunt krijgen, want dat vind ik dan toch maar om dit te doen. Ja, dat maakt het heel bijzonder. En we hebben, ik denk dat is echt uniek wat hier gebeurt. Dit soort concerten, want dat is toch heel anders dan focus. Ja, dit is anders. Dit is een soort opwinding die ik enig vind. Maar dat heeft niets met rock and roll te maken. Limburg staat natuurlijk bekend om zijn mooie landschappen en culinaire hotspots. Als je daar nog al fietsend van locatie naar locatie naartoe kunt gaan om dan ook nog een goede doel te sponsoren, dan heb je een mooie dag. En dat is ook deze 4e editie van de Chas Patat.
Jasper Tat is een goede doelenstichting die zich inzet om het bedrijfsleven bij elkaar te krijgen. Om 1 keer per jaar een tocht als vandaag te organiseren, een fietstocht door Zuid-Limburg. Waar we het landschap kunnen laten zien, waar we kunnen genieten van gastronomie en van elkaar. Maar tegelijkertijd, en uiteindelijk draait het daar natuurlijk om, elk jaar weer een aantal goede doelen kunnen uitkiezen die we ook daadwerkelijk met een cheque blij kunnen maken en een vooruitzicht kunnen bieden. Ja, we hebben hier een cheque. Ik zal hem eerst aan jou laten zien, Bram. Ik hoop dat het genoeg is. Bram, jij bent één van de goede doelen. Wat ga jij met de cheque doen? Wij gaan een stoel laten maken voor in mijn aangepaste roeiboot. Om daarmee dus te kunnen gaan trainen voor uiteindelijk dus naar de Paralympics te kunnen gaan in de roeiwedstrijden. Dat is je droom? Dat is mijn droom, ja. In 2028 wil ik graag naar Los Angeles toe. Dat is wel nog een hele weg, maar die stoel gaat heel veel helpen om in ieder geval goed te kunnen presteren en wedstrijden te gaan winnen, dat is het plan. THW 2000, de basisfilosofie mensana en corpore sano, gezond geest, gezond lichaam. In die zin kan Jasper Tat daar prima aan mee met mooie diversiteit. Dus we moeten inderdaad die ondernemer in staat stellen te ondernemen. En we moeten hem in staat stellen om ook te kunnen investeren. Dus dat zal door de overheid gecompenseerd moeten worden. Want ook nog om ook goede doelen, zoals vandaag, om Bram aan zijn droom te kunnen helpen, moeten bedrijven ook nog wel wat ruimte hebben uiteraard om dat te kunnen blijven doneren. Ja, weet je, het kabinet zegt gisteren, we maken 16 miljard vrij voor koopkrachtreparatie. Daar zaten heel wat miljarden van het bedrijfsleven bij. Maar ik geloof dat niemand in Nederland weet, hè, als je dit fantastische event ziet en je ziet die goede doelen, klein en groot. Ik geloof dat Nederland niet weet hoeveel sportverenigingen, cultuurverenigingen, harmonieën, fanfares gesteund worden door ondernemers in Nederland. Ik zou dat wel eens bij elkaar geteld willen zien en dan denk ik dat het meer is dan het kabinet vrijmaakt.